Het zit net echt huiswerk in, hè, want het is straks vakantie. Dus dan vanuit de vakantie dan krijg je de richt. Maar dat stiet ik al wel op het papier wat erin zit. En dan maar gewoon maar de siertjes. Wij hebben gewoon zo weinig mogelijk contactmomenten. Elke maand is er een groep aan de beurt om het op te halen. En dan wordt het in plastic verpakt. Zodat ze thuis weten kunnen van, we laten het nog een 12 tot 24 uur dicht voor eventuele besmetting of zo. Dus, en Stadwand is vreemdemaas groep zo'n 8 aan de beurt. Zo hebben wij het proberen te regelen. Het pakketje wat ze mooi krijgen, er zit voornamelijk werkbladen in. Maar verder volgen we ze op de computer. Ik werk dan maandag, donderdag en vrijdag. En 8 uur dan stiet de computer aan. En dan zeg ik al welke baan had om 7:15 of 8 uur al los binnen. En welke had, denk ik even uitsliepen. En pas om 10 uur die 11 beginnen. Maar ik ken ze precies volgen. Dat is het programma Snippet wat wij hebben. En dat is in deze situatie ideaal. Had je nog vragen, Feitje? Nee, dacht ik niet. Denk je om een shuffle-knop? Ja. Sommigen vieren die wel zeggen. Ja. Maar dat is wel even heel belangrijk. Het is logisch dat bij het helemaal net even begrijpen dat ze ouders vregen. En voor ouders is het soms moeilijk om dingen uit te lezen. En dan is het antwoord Jan, dat kleer. En dan, maar dat is net echt van bijen. Dus dat is natuurlijk heel moeilijk om te zien hoe gaat het met de vorderingen. Dat is, als we naar school te gaan, dan zien we het echt zien. Als ze zelf op school willen gaan, hoe het dan gaat. We hebben nog 2 weken een mooie vakantie. En Atlanta, werd wij ik ondervallen. Die had goed zijn. De baan had 2 weken vakantie. En de leerkrachten hebben ik 2 weken vakantie. Want het klinkt misschien leuk thuiswerken. Maar thuis is net in lokaal. Wij volgen de richtlijn van Atlanta. Daar krijgen de ouders Joert of Mo en ik bericht hoor. En dan weten we hoe het zit na de meivakantie. Maar de PO-raad heeft al ongejoend helft van de schooltijd. Dus er komen je net 74, 80 bij een man die halve mei in één keer een squallen taal. Nee, dat wordt hem net. En ouders mag ik net in squallen komen. Dus het zal waarschijnlijk afscheid bij het hek wezen. De band binnen net. En toen hadden ze betocht van, dan kunnen we er wel schilderen, de lokaal. En dat is prachtig worden. Alle lokalen hebben, de voorwand is al wit worden, zeg maar, of crème. En de achterwand is al geschilderd. En elk lokaal had een kleur gekregen die ik bij de Fjouwerhoeken jet. De primaire kleuren die ik op je logo zitten. Maar ja, dat betekent wel dat het een chaos in een lokaal is. En ja, dat moet voor halve mei alweer netjes te plak staan. Ja, het staat wanden.